Vandaag het derde deel uit het vraaggesprek met ingenieur Suris Algu, gewezen minister van LVV. Met hem spraken wij over een aantal onderwerpen het ministerie van LVV rakende, maar ook wat belangrijk is wat hij wil meegeven aan de nieuwe minister van LVV. U hoort ingenieur Suris Algu, gewezen minister van LVV. Er is gas gevonden. Je hoort vaak van olie, olie, olie. Gas exploiteren is ietsje sneller dan olie, aardolie. Wat ik, letterlijk, ik ben geen specialist, maar wat ik uit boeken alles heb begrepen. En je praat ook met je vrienden. Ik heb goede vrienden ook in Rusland die eigenlijk master is op gas. En wat ik ook vind nagesproken te hebben, dat je moet kijken van hoe kan je je stroomprijs verlagen. Ik heb gelezen binnen de CARICOM lidlanden, vooral over Trinidad veel. Ze hebben goedkope stroom. En wanneer goedkope stroom hebben, betekent dat fabrieken van het buitenland wel opgezet kunnen worden. Want dat is belangrijk voor hun energie, is belangrijk, goedkoop. Wanneer je goedkoop stroom hebt, kan je verschillende bedrijven, fabrieken opzetten. Je krijgt werkgelegenheid, mensen kunnen investeren. En dat moet je doen met je gas. Verkoop het niet, maar gebruik lokaal je gas. Olie kan je verwerken en exporteren. En ik hoop dat het nieuwe ministerie en de minister focus vooral, omdat binnen 2 jaar heb je al je gasproductie al. Makkelijker, sneller, maar dan moet je niet gaan exporteren of misschien een deel kan je exporteren, maar focus lokaal. Goedkoop stroom. En dan kan je investeerders binnenhalen. Fabrieken. Zet fabrieken hier. Een van die dingen is ook uranium. Ik praat van uriumfabriek. Waarom kan je een uriumfabriek opzetten en wanneer? Wanneer je energie hebt, goedkoop. Je moet kijken van landen die aardolie hebben, gas, die hebben uriumfabriek meestal. Waarom kan je lokaal niet? Zet eentje die in een jaar productie heeft van misschien een miljoen of 2 miljoen ton. Uriumis de consumptie van stroom hoog. Je hebt het nodig omdat je temperatuur, dus je hebt een bepaalde bij de reacties. Omdat uranium, velen weten, uranium wordt geproduceerd, er wordt lucht erin gepompt. Hè. Lucht heeft stikstof en dat stikstof wordt dan door middel van bepaalde reacties en bepaalde enzymen dan gemaakt tot uranium. En als bijstof of vulsel heb je ook delen van aardolie nodig. En wanneer je dat lokaal hebt, het is een hele schema. Ik kan het een dagje uitleggen hoe dat plaatsvindt. En dan, vandaar dat wanneer je uranium neemt en je zet in water, dan voel je koud. Het is koud, omdat het heeft stikstof. Normaal stikstof, alleen stikstof is extreem koud, is min 263 geloof ik graden Celsius, extreem koud. Dus dat wordt ingepompt, je hebt dan nitrogenase nodig, bepaalde enzymen, en dan wordt dan uranium geproduceerd met bepaalde reacties. Dus je hebt dat nodig. Maar je kan ook andere fabrieken opzetten, je ziet zelfs producten van Fernandes, noem maar op, ze kunnen gaan concurreren. Want energie is je factor om te kunnen concurreren voor fabrieken. Je hoort vaak van in Trinidad heb je dit, Trinidad heb je dat. Niet omdat ze zo geweldig zijn, omdat ze goedkope energie hebben, stroom. En ik denk dat mensen daarop moeten gaan focussen. Want ik heb vele interviews geluisterd waar mensen uitleggen van ja, olie en dit en dat en shake en allerlei woorden worden gebruikt. Ja, het is goed. Maar focus hierop. Olie, wanneer je kijkt naar wanneer je landen vergelijkt waar olie wordt geproduceerd, dan zie je steeds wie eigenlijk winst maakt. Wij als Suriname, ik ben blij dat Staatsolie heeft gezegd dat ze gaan meedoen met de productie, alles. En het is heel goed, je moet meedoen. Je laat niet alleen aan die bedrijven om te zeggen van jij haal eruit en dan geef je me de fee en de belasting. Nee, je moet meedoen, dan is er voordeel voor het land. Op het moment dat je alles laat voor de anderen, dan verdien je bijna niets. Dan blijf je op hetzelfde punt. Misschien creëer je nog meer problemen. Want iedereen gaat focussen op olie en dan wordt er problemen intern veroorzaakt door bepaalde landen of misschien door zelf belanghebbenden. Zodat onrust is in het land en dan heeft men profijt. Dit zijn keiharde internationale feiten wat er heeft plaatsgevonden. Met mijnbouwsector is een soort van vloek ook. Als je niet goed kan omgaan met je natuurlijke hulpbronnen. Ja, we hebben gezien in vele landen met diamant, met goud, met olie.
met gas, dan hoor je van plotseling er is een oorlog dit dat. Suriname heeft ook zoet water, je gaat ook zien wat er gaat gebeuren in de toekomst. Begrijp, dus wij moeten goed omgaan met al deze dingen. Goedkoop energie, dat is een factor. Dan gaat u zien dat, wanneer we praten van industrialisatie, in die richting wil je gaan, dan moet je goedkoop energie. Dan gaan je industrieën hier krijgen. Omdat met stroom, dan kan je veel dingen ontwikkelen. Zelf voor, noem maar een schaal aan dingen, voor voedsel, voor auto's, noem maar op. Alles kan je dan doen. En ik blijf zeggen van gewoon aardolie produceren, ja, je moet wel misschien in plaats van die raffinaderij hier ook eentje in Nigeria of in Koroni opzetten, die een capaciteit heeft misschien van een 100.000 tot 150.000 barrel, één of twee daarvan, creëer werkgelegenheid met een gelijke tijd. Je moet niet alleen gaan focussen op die verwerking, maar dan wanneer je dan goedkope energie hebt, dan kan je gaan naar de derivaten van de aardolie. Dat zit, daar zit er geld. Ik ga je eerlijk zeggen, azijn wat we gebruiken. Volgens mij alle keukens hebben azijn. Azijn kan je door verschillende dingen produceren. Een van die dingen is processen die chemisch normaal. Door een fermentatiesysteem, dan krijg je azijn. Maar een ander systeem is vanuit aardolie, door hoge druk, techniek. België is master daarin. Dan kan je dat produceren. Dus het is één product wat ik noem. En ik denk dat in de wereld iets van 63% van alle azijn dat gebruikt wordt, komt uit aardolie. Dus je kan daarop gaan focussen. Is er één voorbeeld wat ik hier aan. Zo zei je, heb je een schaal aan dingen, al die plastieke dingen kan je ook produceren uit aardolie. Heel veel dingen kan je produceren uit aardolie. Derivaten, daarom zeg ik van derivaten van aardolie. Ja. Ik focus niet alleen op die verwerking tot diesel of wat dan ook, unleaded noem maar. Nee, wat doe je met resteren? Dan krijg je asfalt, maar wat doe je daarmee? Verschillende dingen kan je gebruiken. Maak gebruik van alles. Precies zo bij suikerriet. Vroeger was het alleen suiker. Nu hoor je van, ja, er wordt om en bij 143 bijproducten geproduceerd, derivaten. En dat levert misschien 100 maal meer dan die suiker waarop men vroeger heeft gefocust. En als gewezen minister, heer Algo, heel binnenkort, over enkele weken, zal er een nieuwe minister aanzitten. Als gewezen minister van Landbouw, Veeteelt en Visserij, welke raad zou u kunnen meegeven aan de nieuwe minister die op hetzelfde stoel zal zitten waar u had gezeten? Oké, wat ik kan aangeven, we weten niet wie de nieuwe minister wordt. Natuurlijk, wat heel belangrijk is, dat men met zijn hart daar voor de sector gaat zitten. Dat is het eerste. Tweede is, luister ook naar het buitenland, wat de vereisten zijn. Meegaan met de ontwikkeling. Derde is, luisteren, communiceren. En de juiste informatie vanuit het veld binnenhalen. Wat heel belangrijk is. Hè. Krijg je ook onjuiste informatie? Ik ga eerlijk zeggen, ik had een systeem toen der tijd. Ik communiceerde samen met mensen. En mensen zijn altijd open met mij, ze leggen uit. Maar wanneer anderen daar gaan, dan vertellen ze een ander verhaal. Maar je weet dan precies wat op hun hart zit. En daarmee moet je gaan werken. Begrijp je? Je moet zelf de taal van die mensen praten. Je moet kunnen communiceren, dan krijg je de juiste informatie. Want als je dat niet doet, krijg je dat alles op het veld geweldig is. Alleen maar positieve rapporten. En wanneer die mensen bij een bepaalde afdeling daar gaan, er is een ziekte, dan gaan ze zeggen, we zijn bezig nog met de kweek. Maar je moet ook in staat zijn wanneer dat ding zegt van nee, dit is een schimmel, je moet dit doen, anders is je hele aanplanting al weg. Begrijpt u? Right to the point, want er is geen tijd in bepaalde gevallen om te zeggen van ja, we zijn nog bezig. Dat woord van we zijn nog bezig irriteert me. Begrijpt u? Is een zeer gevaarlijk woord, we zijn nog bezig. Dat betekent dat we luilakken zijn. Dus de nieuwe minister die daar gaat zitten. En ik denk dat ze toch wel de juiste keus gaan maken. Een persoon die zeker niet alleen voor zichzelf daar gaat zitten, maar voor de sector gaat zitten. Ze gaan een keuze moeten maken. Maar heb je al namen gehoord? Nee, tot nu toe heb ik niets gehoord. Dus wat dat betreft, je weet, ik ben een persoon. Je
wat mensen soms ergens praten, maar ik ben niet een persoon die daarmee loopt of van wie daar gaat zijn. Nee. Wanneer die persoon al daar zit, dus beëdigd door de president, dan pas weet je van ja, die is de minister. En ik ga je zeggen, wat betreft van EU, want onze groente en fruit gaat richting EU, die moet sowieso aangepakt worden. Tweede wat ik heel erg vind, bananen- en bakovenproductie, FAI, NV, wat daar gebeurd is. Omdat het is pijnlijk, omdat ik vaak daar ben geweest toen der tijd als minister. Het ging niet om direct de inkomsten, totaal winst, maar het ging om de sociale rust. Meer dan 2000 arbeiders waren daar. Het heeft te maken met inkomsten van gezinnen. Het is zeer pijnlijk wanneer je hoort van die mensen hebben geen werk meer. Of je kan geen salaris krijgen. Weet je wat dat betekent? Want ze hebben gezinnen, ze hebben kinderen. Moet u nagaan wanneer een kind zegt van wat gaan we eten en er is geen eten. Als ouders, hoe ga je dat voelen en wat gaan die kinderen voelen? En wat gaan de prestaties zijn op school? Uiteindelijk later. Men moet dat sowieso gaan rechttrekken. Ik weet dat toen ik daar aantrad als minister, werden we geconfronteerd met die MoCo-disease. We hadden dat samen met NL, Nationaal Leger, dat kunnen oppakken. De productie was dan aan het stijgen. Je had ook een andere directeur daar, iemand van Honduras. Melendez was directeur daaraan gewezen. Hij was bezig, maar daarna toen ik weg ben gegaan, heb ik begrepen dat er een beetje anders is omgegaan. En uiteindelijk is het helemaal naar beneden gegaan. Mensen zijn weggegaan. Maar als staat Suriname moet je keihard dan kunnen optreden dat als mensen op zo'n manier gaan of willen omgaan met ons land, dan moet je elk punt, elk millimeter, elk micron kunnen beschermen. Het is mijn land. Dus niemand komt dan zogenaamd hier, begin met een bedrijf en je neemt het over, je koopt het en uiteindelijk laat je. Mijn Surinamers zijn geen rommel. Mijn mensen, mijn Surinamers hebben zelf de recht als welk individu dan ook in de wereld. Toppers, al is een president of een minister, hebben zelf de recht. Je moet elk Suriname beschermen en dan hoor je van, ja plotseling gaat alles sluiten. Kan toch niet. En men moet optreden, men moest, ik denk dat communicatie, dat het op zover is gekomen, er weinig misschien communicatie is geweest. Of mensen die niet de juiste, daarom zijn, de juiste informatie heeft doorgespeeld. Je moet kunnen optreden. Niet dat wanneer een boot al gezonken is, want wanneer een boot gaat zinken, is het niet gelijk pak, boom, dat het zinkt. Het neemt tijd. Communicatie. En niet wanneer een rapport wordt opgestuurd en je zegt van oké, laat die mensen onder directeuren of die, dat voor me analyseren. Nee, je moet zelf ook lezen en bepaalde calculaties maken. Zo hoort dat je moet kunnen goed managen. Je hoeft niet alles te gaan doen, maar bepaalde zijn key dingen waarop je moet gaan opletten. Een van die dingen is wanneer je een productie bij een bakoven hoort en je gaat daarin en zegt van ja, de productie is laag. Dan ga je zeggen van wat is de productie? Hoeveel bossen hebben bij jullie geoogst? Wat is de bos-doos-relatie? Dat is het eerste wat je moet gaan vragen. Als ik één bos of twee bossen oogst en ik vul één box. En van welke kwaliteit? Waarop men moet gaan letten? Zijn dingen zijn. Dan moet je kijken van waar de kostenanalyse. Waar is je meeste uitgave? En finale moet je kijken van wat is je kosten per SRD. Als je dat weet, dan weet je. Maar let wel, veel of meeste landen die bakoven bananen exporteren, het gaat niet om directe winst. Het gaat om sociale rust wat je creëert. Je creëert de werkgelegenheid, zodat alles het op een net ietsje boven de break-even point. Je maakt wel een beetje winst, maar dat je de mensen hun inkomsten garandeert. Want je kan niet zeggen van ja, iedereen zit thuis en dan kom je elke maand een 300 of 400 SRD bij me halen als staat. Anno boom. Begrijp je? Dus de nieuwe persoon die daar gaat, hij moet focussen en hij moet ook voorbereid zijn van mensen gaan je altijd uitschelden. Mensen gaan je altijd negatief bekladden. Mensen gaan je altijd zeggen je bent dief, je bent dit of dat, terwijl het niet zo is. Begrijp je? Dus daarom moet je al voorbereid zijn. Dat is, je kan, mond heeft geen deksel.
Maar ik denk dat ook vanuit justitie en politie dan ook maatregelen getroffen moeten worden tegen dit soort figuren. Persvrijheid wil niet zeggen dat je van alles en allerlei nonsens gaat uitkraaien. Begrijpt u? Dus, en voor de sector, er zijn genoeg deskundigen, lokaal, ik blijf zeggen, we maken gebruik van die mensen. Je hebt vaak gezien dat mensen zeggen van nee, laten we een buitenlander brengen. Een buitenlander weet niet wat in Suriname gebeurt. Misschien heeft hij wat kennis op een bepaald gebied. Maar lokaal Suriname is eerst heel anders. Ik ga je zeggen, bakoevenproductie. Als je kijkt naar de geschiedenis, niemand geloofde dat in Suriname bakoeven werd geteeld. En dat Suriname exporteerde. Op basis van de klei wat we hebben. Maar we hebben een ander systeem, een beter systeem. Wat andere landen niet kennen. Een simpel voorbeeld. Tweede is mensen komen en zeggen van ja, maar we hebben kleigrond. Er was een Amerikaan in de tijd hier in Suriname voor 2008. Voor het staatsolie. Suikerrietproject. En mensen zeggen van ja, klei. Ik zeg van ja, maar de klei wat jullie hebben, klei wat we hier hebben. We hebben hier de 2-1 plastisch. Mondmorioniet. Hij zegt van ja, maar we hebben ook mondmorioniet daar. Zo wordt het genoemd, 2-1 klei. Ik zeg van ja, maar van ons is extreem plastic. Toen hij dat ding heeft gezien, zei van, my god, this is difficult. Hij zei van, nee. Wij weten hoe we moeten omgaan. Eerst zei hij van hem was, nee, het is onmogelijk. Tweede hebben we hem gewezen van, kijk, hoe je dit doet en dat mogelijk is. Hij zei van, yes, dit wist hij niet. Dus in feite heeft hij wat geleerd van jullie? Dus wanneer je zegt van, daarom zeg ik van, een professor zeg je niets. Een professor is iemand die niet alles weet, maar hij weet precies van waar hij die informatie gaat zoeken. Net als een wetenschapper, maar natuurlijk weet hij wat meer en hij heeft meer ervaring opgedaan. Maar elk land, en dat heb ik niet alleen over gezegd, elk land heeft zijn eigen conditie, eigen status, eigen dingen wat mensen niet weten. Werk met je volk. Werk met je volk, kom je wel vooruit.